We staan hier in Buitenveldert, achter me eigenlijk Amstelveen en ik kijk nu richting Zuidas. Wat we hier zien is het complex Q Residences met op de voorgrond het laagbouw woongebouw. We noemen dat Cube en daarachter Quartz, het hoge witte gebouw. Prachtig architectonisch beton. Nou ja, kijk om je heen, het is echt prachtig en ik vind ook dat het vooral heel goed is ingebed in de omgeving. De hoogbouw blijft toch een heel bijzonder architectonisch object met de woggelvorm, de prachtige architectuur van Genie Gang die daaruit springt. We staan als Kronenberg Groep echt voor kwaliteit maken. Als je van buiten kijkt zie je de Schüco-kozijnen in het architectonisch beton. In combinatie met het glas, gebogen glas op de hoeken van Quartz. Nou, als je dat bij elkaar ziet en je kijkt dan één stap verder nog naar de details, ja, dan zie je echt dat alles met aandacht is ontwikkeld en uitgedacht. Het is eigenlijk een recht toe recht aan toren, maar de sculpturaliteit zit hem natuurlijk in die architectonische elementen die rond het gebouw geplaatst zijn. Die plaza die verbindt die beide gebouwen en die plaza die geeft ook eigenlijk een nieuwe soort van publieke ruimte op maaiveldniveau. De winnen hebben een dubbele functie. Aan de ene kant zijn ze sculpturaal, geven ze vorm aan het gebouw. En aan de andere kant bieden ze ook echt beschutting aan de buitenruimtes die er zich tussen bevinden. In Amsterdam heb je behoorlijk veel wind. En die beschutting biedt ook natuurlijk gewoon comfort op de buitenruimte. Wat het gebouw natuurlijk ook wel heel bijzonder maakt is dat we verdiepingshoog glas hebben toegevoegd. Dat hebben we met Schüco goed kunnen uitontwikkelen. Dat geeft gewoon ontzettend veel kwaliteit, zowel van binnen naar buiten, maar ook natuurlijk van buiten naar binnen. We staan hier in de penthouse. Als je naar buiten kijkt, biedt het natuurlijk een fantastisch mooi panorama op de stad Amsterdam. Ik denk dat het echt een eye-catcher is geworden voor de omgeving. En we horen vanuit heel veel verschillende kanten alleen maar complimenten. Maar als je nu ziet wat we met elkaar hebben gemaakt, in slimme dingen die je kunnen bedenken, dan mag je toch wel eigenlijk het hele werk ook wel een beetje Champions League noemen. Om zo'n project te kunnen realiseren moet je samen willen werken met alle partijen die meedragen. En ik denk dat we met z'n allen gewoon trots op mogen zijn wat er nu staat. We weten eigenlijk als Van Eesten dat we toch wel heel veel specifiek bouwen in een stad. Dus we zijn omsloten door de buurtbewoners die hier wonen, slapen en soms ook wel eens werk hebben. Ik denk dat het goed is om te laten zien wat je wil gaan doen voor een opdrachtgever Kronenberg. Het belang is gewoon dat je geen klachten wil ontvangen, dus je moet daar proactief op inzetten. Daar hebben we iedereen uitgenodigd om te vertellen, joh, wie zijn wij als persoon en wat gaan wij de komende 2,5 jaar tot 3 jaar hier op de locatie doen. We hebben bij elke fase waarin we voor onszelf een milestone hebben gehad, hebben we een presentje uitgedeeld aan de buurt. Dat hebben we persoonlijk gedaan. En ik denk dat door jezelf te laten zien en door af en toe een attentie uit te delen aan de buurt, dat je ook met heel veel mensen een break kan halen. De uitdaging die lag eigenlijk in het verhaal van de ronde hoeken die in dit gebouw zitten, de ronde beglazing. Normaal heb je in hoogbouw bij gebogen glas dat er een golving in het glas ontstaat, een soort lachspiegel zoals je dat vaker wel eens bij spiegels ziet. Bij dit gebouw hebben wij dat effect dus helemaal negatief uit kunnen werken, dat er totaal geen reflectie ontstaat. We zitten vlakbij Schiphol, wat de nodige geluidsoverlast geeft. Hierin zijn eigenlijk de oplossingen van de geluidsboxen zoals ze op diverse plaatsen toegepast zijn. Je ziet aan de buitenkant zie je geperforeerde beplating. Achter die beplating zit een akoestische box en daarachter zit een bewegend deel. Schüco is eigenlijk toch wel de hoofdmoot die wij verwerken, al jarenlang. We weten uit ons eigen heel veel ervaring, maar toch zijn er speciale dingen bij waar wij dan Schüco in benaderen. Zodat we samen met Schüco, met architect, met Blitta tot een oplossing komen die naar ieders wens is, betaalbaar is, maar ook kwalitatief in orde is.